Dank u wel, voorzitter. We kunnen vandaag lang spreken over de asielellende. Er is veel over te zeggen, maar in het kort komt het hierop neer. De afgelopen 12 jaar heeft met name de VVD meer dan 360.000 asielzoekers ons land binnengelaten. Een stad zo groot als Utrecht. En 2022 dreigt qua instroom één van de recordjaren te worden. Met alle gevolgen van dien, voorzitter. Criminaliteit, islamisering, woningtekorten. Het zal allemaal gaan toenemen. Nederland is bomvol. En dus kan men maar tot één korte conclusie komen. Sluit onze grenzen voor alle asielzoekers en alle immigranten uit niet-westerse landen. Maar voorzitter, dat gaat vandaag niet gebeuren. Want deze coalitie, gesteund door alle linkse partijen, willen meer en meer en meer asielzoekers. Erik van den Burg is voor hen de perfecte staatssecretaris. Een aantal jaar geleden solliciteerde hij publiekelijk naar deze functie. Hij zei toen, hoe meer asielzoekers in Nederland, hoe beter. En hij leverde direct. Hij is de meest succesvolle staatssecretaris van dit kabinet. Hij doet precies wat hij in Nederland heeft beloofd. Sinds hij staatssecretaris is, stroomt Nederland helemaal vol met asielzoekers. En heeft hij, om dat te bereiken, vakkundig de lokale democratie om zeep geholpen. En natuurlijk allemaal met steun van zijn eigen VVD. Want sinds die bluffende VVD'er Brekelmans die zogenaamde asieldeal heeft gesloten, zijn de aantallen asielzoekers die wekelijks binnenkomen met 50% gestegen. Door de VVD worden wij dus allemaal in de maling genomen. En door deze coalitie worden wij allemaal beetgenomen. Want de kosten van deze asielindustrie zijn astronomisch. Minimaal 20 miljard euro per jaar. Ieder jaar opnieuw. Maar ondanks deze hoge instroomcijfers, ondanks de gigantische kosten en ondanks de criminaliteit en de overlast die de asielzoekers met zich meenemen, is het voor deze coalitie niet genoeg. Vandaag zullen wij partijen als de ChristenUnie en D66 horen pleiten voor het recht op gezinshereniging. Maar toen deze week door de oppositie werd gevraagd om een debat te voeren over hoe het nou precies zit met de gezinshereniging van Nederlandse kinderen die door D66 rechters, VVD-ambtenaren en coalitiebewindslieden van hun ouders werden gestolen in het toeslagenschandaal, wilden diezelfde partijen daar niet over spreken. Deze coalitie is geobsedeerd met het faciliteren van zoveel mogelijk asielzoekers. Deze coalitie wil alles doen om de asielinstroom in goede banen te leiden, maar is totaal niet geïnteresseerd in de gevolgen die dat heeft op Nederland en de gewone Nederlanders. De PVV wil dat op de meest spoedige termijn de grenzen sluiten voor alle asielzoekers en alle niet-westerse allochtonen. Maar tot dat geregeld is, dus wanneer de VVD en die andere linkse partijen niet meer de scepter zwaaien, laten wij dan eens vandaag testen welke partijen hier in de Kamer bereid zijn om op de korte termijn iets aan deze gigantische aantallen te doen. Daarom, voorzitter, de volgende voorstellen. 1. Zet alle misdragende asielzoekers vast, echt vast. Geef hen geen voorrang op onze huurwoningen en bouw geen flexwoningen voor hen, maar gevangenissen. Zet ze ook uit als zij ernstige, wat ons betreft alle, maar in ieder geval ernstige delicten hebben gepleegd. Dit kan, dit mag en dit kan vanaf morgen. Laat u eerst even verder. 2. Maak illegaliteit strafbaar. Geef ze geen bed, geen bad, geen brood. Zet ze vast en zet ze uit. Dit kan, dit mag en dit kan vanaf morgen. 3. Stuur Syriërs terug. Syrië is voor grote delen veilig. En die Syriërs hier maken Nederland onveilig. Stuur ze dus weg. Dit kan, dit mag en dit kan vanaf morgen. En als de Kamer niet bereid is tot echt stevige maatregelen, zorg dan in ieder geval dat de opvang van asielzoekers niet hier, maar in hun eigen regio plaatsvindt. In landen als Rwanda bijvoorbeeld is ook een stuk warmer daar. Ik lees dat ze het hier zo koud hebben. Zet daar dan maar een tentenkamp neer. Dit kan, dit mag en dit kan vanaf morgen. En 5, zeker niet onbelangrijk, voorzitter, vervang Erik van den Burg. Zijn analyse van deze problematiek gaat namelijk niet verder dan dat het dweilen met de kraan open is. Citaat. Zijn oplossing verraadt onwil. Hij zegt dat we dan maar meer, ook weer citaat, moeten gaan dweilen. Met staatssecretaris van den Burg gaan wij deze asielcrisis dus niet oplossen. Vervang hem. Dit kan, dit mag en dit kan vanaf morgen. Dank u wel.
Dank u wel. Bent u aan het einde van uw betoog. Interruptie van mevrouw Cunahan. Dank u wel, voorzitter. 5 minuten lang flagrante leugens en pure populisme. Behalve de caviapolitie heeft de PVV en allerlei onconstitutionele voorstellen nog niks bereikt. Dus ik wil gewoon nu via u vragen, wat denkt u dat hiervan haalbaar is binnen de Nederlandse en internationale wetgeving? Meneer Markenshauer. Ik zou echt terug willen vragen, wat was de leugen? Maar ik heb net 5 voorstellen genoemd waarin ik elke keer eindig met dit kan, dit mag, dit kan vanaf morgen. Dus in ieder geval die 5 voorstellen kunnen allemaal, kunnen vanaf morgen. Ik denk eigenlijk al vanaf vandaag, maar ik wilde niet te ambitieus zijn met deze linkse kamer voor mij. Dus ik 5 voorstellen. Mevrouw Cunahan. Uit uw mond is het een compliment om links te zijn. Mm-hmm. Dus wat dat betreft, niks kan wat u zegt. En graag dat u het kiezersbedrog doet. Sorry, ja, dat moet ik even weer opnieuw proberen te internaliseren. Voor jou, de voorzitter. Dit is je reinste kiezersbedrog. Niks kan. We zijn gebonden aan onze eigen grondwet, onze eigen wetten, aan internationale verdragen. Hier wordt vanaf het katheder leugens verkondigd. Dit is je reinste populisme, voorzitter. Dit kan niet. Dus ik wil nogmaals vragen, waar is de juridische onderbouwing dat dit zou kunnen en mogen? Dank u wel, de heer Markenshauer. Laten we eens even aflopen. Ja, mevrouw Goenderen loopt al weg, dus is blijkbaar niet geïnteresseerd in het antwoord. Misdragen asielzoekers mag je gewoon vastzetten. Hè? In Nederland heb je wetten. En als iemand zich niet aan de wet houdt, dan mag je die vastzetten. Dat heet een gevangenis of een huis van bewaring. En dat kan gewoon. Dat gebeurt met Nederlanders die de Nederlandse nationaliteit hebben. Dat kan dus ook met mensen die hier verblijven die niet de Nederlandse nationaliteit hebben. Als jij steelt of wild plast in Nederland, dan mag de politie jou vastzetten. Dat mogen ze dus ook doen met asielzoekers. Misdragende asielzoekers in Nederland mag je gewoon opsluiten. Je mag ze ook volgens de verdragen, misschien kan mevrouw Gundogan eens de richtlijn oplezen, als er ernstige delicten plaatsvinden. Ik zelf vind alle delicten, maar ik heb gezegd ernstige delicten, juist omdat ik wil dat het kan, dat het mag en vanaf morgen kan. Als een asielzoeker ernstige delicten pleegt, zo staat gewoon in de richtlijn, hou me even de goede welk, maar zo staat gewoon in de richtlijn, de opvangrichtlijn, maar ik hou me even het artikel ten goede, dan kan je ze gewoon uitzetten. Dat is gewoon een uitzonderingspositie, dat kan gewoon. Dus dat kan echt vanaf morgen, maar we doen het niet. Maar vastzetten kan sowieso, want iedereen die zich in Nederland misdraagt, zich niet aan de wet houdt, mag je vaststellen. Ik heb gezegd, maak illegaliteit strafbaar. Dat kan, is duidelijk. Onze eigen regering heeft er al een paar keer zelfs naar gekeken. Voorstel is uiteindelijk weer teruggetrokken, want volgens mij D66 toen weer in de coalitie kan. Maar dat het kan, dat het mag, dat het juridisch houdbaar is, dat is gewoon mogelijk. Syriërs terug, geen enkel probleem, doen andere landen in Europa ook al. Als een asielzoeker komt en zegt, het land waar ik vandaan kom is onveilig, en het blijkt weer veilig te zijn, dan mag je als land zeggen, u komt helemaal niet uit een onveilig land, u mag terug. Dat kan ook, dat mag ook, doen andere landen ook. Dus het zou vanaf morgen kunnen. Geen probleem. Maar niet, volgens mij is het... Nee, ik word beschuldigd van leugens. Ja, zeker. Ik heb juist vandaag voorstellen gegaan. Ik wilde niet over de boord gaan. Ja. Nee, ik had 5 punten. Ja, dus nog... wat heeft nog... ja, rustig. Meneer Marks, ik heb de microfoon even uitgaan. Even... Rustig. Ja. U heeft nog 2 punten, zeg maar. En ik geef u de kans om dat toe te lichten. En dan gaan we naar mevrouw Cunahan. Ja. Ja, ik zelf, mevrouw de voorzitter, vond dat ik ze goed had toegelicht al in mijn spreektekst. Maar oké. En de 2 laatste punten waren opvang in de regio. Zoals Rwanda. Engeland is daar nu mee bezig om dat te doen. Schone normaal land. Is ook lid van de EVRM. Kan allemaal. Denemarken doet dat nu ook. Is daarmee bezig om dat te doen. Je kan gewoon zeggen, nou, wij gaan asielzoekers wel opvangen. Maar in de regio, wat ons betreft PVV, moeten we dat niet doen, hoor. Dat moet de regio zelf maar regelen. Maar in de tussentijd laten we dat dan maar faciliteren. Dan komen ze in ieder geval niet hier. Dat kan gewoon, dat mag gewoon, doen andere landen ook. Kan vanaf morgen. En het laatste, ja, dat kan altijd een staatssecretaris wegsturen. Als daar meerderheid voor is in de Kamer, bij mij is hij er. Dus als u een motie indient, zullen we van de burger vervangen. Dan zullen wij voorstemmen. Dank dus wel. Dat kan gewoon, dat dank mag wel. Gewoon. Helder. En dat kan eigenlijk al vanavond. Ja, dus, u heeft de kans gehad om de 5 punten uit uw betoog nog een keer dus te herhalen. Wat is en te mevrouw Cunahan. Dit is shoppen in de wet. Iedereen is gelijk voor de wet. Iedereen die gewoon iets strafbaars pleegt, dient voor de rechter te komen. Daar zijn we het met elkaar over eens. Wat hier gewoon gebeurt, is dat gewoon bij mensen die asielzoekers zijn, die hebben ook rechten. Op bepaalde momenten, wanneer ze kunnen worden veroordeeld, dan zijn die rechten er om voor de rechter te verschijnen. Met du moment dat ze recht hebben op een humane behandeling, dan vervalt dat. Dat geshop is populisme ten voeten uit. Dat is een flagrante leugen dat wetboeken aan en uitgezet kunnen worden. Maar wat wil je van een partij die een aanval heeft op artikel 1? Dus, en alleen maar de caviapolitie tot nu toe heeft gepresenteerd.
Mevrouw Gunnan, doe ook een beroep op u, niet op de persoon en dat soort kwalificaties over wat u net zei over politie, wil ik hier gewoon niet horen. Meneer Marksauer. Ja, het komt me toch voor, kijk, het is een serieus debat, voorzitter, dus laten we niet cynisch doen, maar het komt me toch voor dat mevrouw Gunnan één interruptie op mij heeft voorbereid, niet luisterd naar het antwoord, ze beschuldigt me van leugens. Ik heb juist vandaag 5 voorstellen gedaan die helemaal niet zo ver gaan, die gewoon kunnen, die staatsrechtelijk in orde zijn. Ik zie ook andere partijen inderdaad hier gewoon knikken. Mevrouw Gunnan, als ik via de voorzitter mag zeggen, mooi voorbereide interruptie, maar deze keer niet geslaagd. Dank u wel, meneer Marksauer. En dan gaan we luisteren naar de heer Assarkan van Denk.